hier zijn we dan in de Mariakapel. Dit wordt het Mariakapelletje, is het Mariakapelletje. En we zijn dan weer een fase verder hier, want we hebben al de glas- en loodramers zijn vanmorgen geplaatst. Dus er is weer iets meer te zien. De vloeren zitten er al in, dus de vloeren met de mozaïeken. Je hebt nu al een heel mooi beeld van wat eigenlijk de bedoeling is straks in het hele Maria gebeuren. Alleen het centrale figuur Maria mist nog, het grote reliefglas Maria. Dat komt er nog centraal in te staan straks. En er moeten op de muren nog allemaal schilderingen doorgetrokken worden. Dus wat je ziet is dat je deze beweging die je ziet, die golven, waarin alle bloemen drijven van de bloemen die dus voorkomen op het eiland Amelanden, die verwijzen naar Maria. Bijvoorbeeld de lelie en de madeliefjes, de margrieten. Die heb je hier al in zitten en de beweging van deze ramen trekken straks door over deze blauwe kleur. Dat wordt hetzelfde schildering. Dus wat je als het ware ziet is dat je glas en lood ziet met licht er doorheen en dan komt er weer een schildering en dan komt er weer glas en dan komt er weer een schildering. Dus je zit als het ware helemaal omringd in zo'nzelfde sfeertje als wat je hier ziet. En dan gaat ook het licht naar boven, dus straks anders ook die duinen worden doorgetrokken. Dus dat komt er nog wel heel anders uit te zien. Deze kleur verdwijnt tot een donkergrijze kleur. En bovenin komt dan verlichting. En we moeten dan nog de sterren voorstellen. Dus dat is de verwijzing van Maria Sterren de Zee. Dat is eigenlijk het doel van deze hele ruimte. En dan wordt het natuurlijk een hele mooie, stille, bijzondere ruimte, denk ik, om eventjes tot jezelf te komen. Dus daar is de ronde voor bedoeld? Kun je zelf komen? Ja, de ruimte is bedoeld. Ja, het is natuurlijk de Mariakapel. Dus voor katholieken is het natuurlijk heel belangrijk dat Maria daar zit. En die kunnen ze ook bidden tot Maria. Maar ik denk dat het ook een mooie algemene ruimte is waar je gewoon echt tot jezelf even kunt komen. Je hoeft niet gelovig te zijn volgens mij om hier te zitten en te denken, wat voelt het goed. Nou, dat is denk ik dat vind ik mooi. Dat zou ik willen bereiken. Ja. Nou ben je al heel lang dwaalde maar de tarierings van deze kerken. En dan dat je de glazen leert erin zitten. Wat vier je ervan? Ja, prachtig. Ik ben elke keer weer blij dat er weer een stukje af is. Dat ik denk, het klopt. Het zit helemaal zoals ik het graag wil en zo klopt het ook. Goede vakmensen om me heen die dit werk kunnen maken, met mooie bewegingen, mooie kleuren in het glas in. Dat zoek ik natuurlijk ook wel zelf uit samen met de glazenier. Maar uiteindelijk moet die het wel maken. En als het dan lukt en het zit erin en het zit er zo mooi in, dan denk ik, prachtig gedaan. En dan ben ik heel blij. Dat gaat ook voor de vloer trouwens. Dat zijn allemaal zulke kleine kunstwerkjes op zichzelf, maar bij elkaar. Dus niets dat elkaar zeg maar de afsnoept of afleidt. Het is een goede harmonie en daar gaat het eigenlijk om. Want let eens naar de vliersje. Wat is het correct? Ja, dat is een hele gestileerde lelie. Wat we hier gemaakt hebben is ook nog even weer de lelie, die verwijst dan ook weer naar Maria. Dus dat is eigenlijk het doel van dit stukje hier. En daaromheen zitten dan weer die zandkleuren van het strand. Dus dat is wat we hier gemaakt hebben. Althans, dat is wat de mozaïekman gemaakt heeft. Ik heb het alleen maar ontworpen. Nou, is dus het circa alleen nog Iepenwest voor de meesten die er aan het werk zijn. En vanaf deze week gaat dat ooit. Kun je dat vertellen wat de meesten die schenken? Ja, nou, we hebben de kunstmaand. Dus deze maand daar zijn wij zelf aanwezig met het bedrijf, maar ook Gabrielle Westra en ikzelf als kunstenaar. Gabrielle is natuurlijk bij rechterhand in dit project. Ik ontwerp het project. Gabrielle helpt mij mee met de uitvoering. En is er ook belangrijk in. En samen hebben we hier en onze schilderijen gepresenteerd tijdens de kunstmaand. En tegelijkertijd zijn we hier aan het werk. Dus we zijn bezig met Priesterkoor. We maken de wandschilderingen klaar. Wat andere mensen die bij mij werken doen het middenschip waar ze bezig zijn met schablonen. Dus het is hartstikke leuk om te zien. Er is heel veel te zien. De kerk is natuurlijk opengesteld. Dus je kunt ook nu alle vloeren zien. Alles wat klaar is. Het heeft allemaal zoveel kleuren. Je snapt al best wel een beetje waar het heen gaat. Alhoewel het past echt af als elk detail ingevuld is. Maar het is dus mooi. Ik denk dat het prachtig is om te zien. En de kerk en mensen aan het werk en de schilderijen. En de meesten die sloepen al binnen. Ja, ze komen al. Dat was eigenlijk niet de bedoeling. We zijn aan het druk aan het werk, maar we moeten het nog even opruimen. De stijgers veilig stellen en de ruimtes veilig stellen waar wij zelf moeten werken. Want anders dan staan de mensen om die stijger of op die stijger en dat kan natuurlijk niet. Maar dan zijn ze welkom wat mij betreft vanaf morgen. Ja. Nog heel even naar dat route. Kun je misschien nog één keer beschrijven wat daar in de toekomst nog inkomt? Nou, de bedoeling is hier dat hier een Maria-beeld in komt. En dat Maria-beeld zal ietsjes verhoogd worden geplaatst en zal ongeveer 3 ramen groot zijn. Dus we proberen het zo groot mogelijk uit te voeren, maar het moet haalbaar zijn, want we hebben de handen eigenlijk in een devotiehouding en dat kan gewoon niet in het glas en lood, dan steken de handen in de muur en naar buiten. Dat kan niet. Dus we moeten met die houding iets doen. Dus we hebben het beeld iets kleiner moeten maken. Het wordt een 3-dimensionaal beeld, dus in relief eigenlijk uitgevoerd, zeg maar zo dik. En behoorlijk zwaar natuurlijk ook. En dat wordt helemaal van glas, van licht glas, met daaromheen blauw glas. En dat doet natuurlijk zijn werk ook met de buitenlucht. Hè. Alles wat er buiten gebeurt, schijnt de zon buiten, gaan de wolken over worden zo lang, dan zie je het in Maria terug. Dus dat wordt denk ik een hele bijzondere ervaring. En sowieso heel bijzonder dat daar zo'n glazen beeld in zit. Ja.
Dat is de bedoeling. Dus Maria die werd oors deelzet als dat we wend wien. Ja, Maria was natuurlijk al een centraal beeld, hè? Echt een beeld, dus een driedimensionaal beeld. En ja, wij wilden juist wat anders doen. Ook we zitten leven op een andere tijd. Die probeert ook een nieuwe manier van kijken, ook mee te geven, een nieuwe manier van devotie. En nou, wij dachten zo'n glazen Maria, het gaat natuurlijk fantastisch mooi zijn werk doen. Ook als interessante toeristische attractie natuurlijk ook heel bijzonder om te zien. Maar vooral natuurlijk om iets te doen met Maria wat je nog nooit gedaan hebt namelijk. Dus het brengt misschien wel een beetje leven in. Nou, hoe bijzonder is dat?